Dat is een waanzinnig gevoel. Dan krijg je een soort adrenaline kick. Ja, ik hoor nu een winterkoning, boomkruiper, groene specht. Ja, dus altijd de kans op het onverwachte, op een leuke verrassing. En dat is stiekem waar je altijd naar verlangt. Ja, er zijn best wel veel soorten die verstoringsgevoelig zijn voor hard geluid en menselijke activiteiten. En juist in dit soort gebieden hoor je heel veel geluiden van de verschillende soorten vogels die hier voorkomen. Kunnen ze tot rust komen en zonder al te veel stress broeden. Ja, het mooie is dat je vogels kijken kan je eigenlijk overal doen. Dat is een klein beetje verslavend. Ja, je hebt de kans om iets heel onverwachts tegen te komen. Ja, ik vind het heel fijn dat er dit soort gebieden zijn waar de natuur rustig zijn gang kan gaan. Heerlijk en fijn om hier even te ontsnappen aan de hectiek van alle dag.